Welkom in ons Wuilensloot. Normaal op de derde kerstdag als kerstkind. Dit jaar vanwege de corona kan dit gewoon niet. Maar we hebben een fantastische Wuilens quiz voor gemaakt. Een leuke quiz met allerlei vragen over de Wuilens en nog een aantal Vuilendse onderwerpen. Ik hoop dat je een paar prachtige, weliswaar in beperking, kerstdagen hebt gehad. En we maken dus op voor een nieuw jaar, waar we hopen dat we een fantastisch 2021 kunnen krijgen, waarbij we elkaar wat kunnen zien en kunnen treffen. Deze quiz niet zomaar, maar natuurlijk een geweldige prijs. De winnaar krijgt 4 vrijkaarten voor onze zittingen in november 2021. Dan hopen we ook allemaal weer te mogen begroeten in het BNV. Tot dan en een goed jaar. Nou het woord aan ons presentatieduo Wesley en Lynn. Welkom Wuilense en Wuilensinnen bij de Wuilens quiz. Wat Volksal al net heeft gezegd, je kunt 4 kaarten winnen voor de zittingen van 2021. En Lynn zal even uitleggen wie de quiz een beetje in elkaar zit. Nou, het is natuurlijk anders dan alle andere jaren. Andere jaren zitten we gewoon bij buiten aan de tafel om te kiezen, maar wij hebben een alternatief vandaag. Dus je kunt ook gewoon op pauze zetten als je even nu ziet, als je het even niet goed hebt gehoord. Of als je even de vraag nog een keer wilt zien, kun je op pauze zetten, kun je het nog een keer luisteren. Dus dat is eigenlijk een voordeel dan bij de andere jaren. Dus dan gaan we maar beginnen, denk ik. Dat klopt. Nou, ik heb vraag 1. Dat is een meerkeuzevraag. En dan begin ik. In welk jaar werd de Beerfontein geopend? Is het A 2004, B 2004 of C 2006? We gaan nou verder met de tweede vraag, dat is weer een meerkeuzevraag. De luidt zo: hoeveel jeugdprinsen zien ook Wuilensprins geworden? Dus W is een jeugdprins geweest en grote prins. Hoeveel zien het dan? Is het A 6, B 9 of C 4? Dan komen we aan bij de derde vraag en dat is ook een meerkeuzevraag. Op dit moment is Harold de vorst. Maar wieveelste vorst is dat eigenlijk? Is dat A de vierde vorst, B de zevende of C de vierde? Verder met vraag 4, dat is weer een meerkeuzevraag. Welke band was betrokken bij het openen van de Wuilensloot? Is het A Rogenherzen, B Neetwood Bottom of C de Chindaler? Een bonusvraag: in welk jaar was dat? Dus in welk jaar is de Wuilensloot geopend? Nu aankomen bij vraag 5 en deze foto is de eerste fotovraag van vandaag. Beschrijf zo precies mogelijk waar deze plek is. Dus waar is deze foto genomen? Dan komen we nu bij vraag 6, dat is het maken van een liesje. Dat is, zet alle mannen van de rot van 11 qua leeftijd op volgorde van jong naar oud. Dus nog een keer, zet de mannen van de rot van 11 op de leeftijd van jong naar oud. Mocht je het even een tijd nodig hebben, zet de video even op pauze, heb ze even de tijd en gaan we dadelijk verder met vraag 7. Dit geldt voor vraag 6. Even goed nog en dan denken, nu komen we bij vraag 7. Dat is een open vraag. En dat is de vraag: wat was het motto van de Wuilens in het jubileumjaar 2004? Dus nog een keer, wat was het motto van de Wuilens in het jubileumjaar 2004? Verder met vraag nummer 8. Dat is weer een meerkeuzevraag. Dat is, welke jaar was Hans Hafmans prins? Is het in 2003, is het B 2005, C 2004 of D anders, namelijk welk jaar?
We zien nu aankomen bij vraag 9 en het is weer een meer keuzevraag. In welk jaar was het eerste Gardenfestival? Is dit A 2008, B 2009, C 2007, wat geeft het? En we hebben erbij ook nog een bonusvraag en dat is: wie vaak is het Gardenfestival nou eigenlijk geweest? We gaan nu kijken naar een filmpje, dat is vraag 10, want na het filmpje wordt er een vraag over gesteld, dus kijk en luister goed. Ja, als ik terugkijk op het afgelopen jaar, wie ik dat als prins heb ervaren, dan is dat natuurlijk een heel raar jaar. Geen inscheten gehad en zijn natuurlijk geen zittingen geweest. Waar ik van veel verschillende gehoord heb, dat dat toch wel een tof en fantastisch weekend moet zien. Maar dat zal ik hopelijk volgend jaar wel meemaken. En dat is natuurlijk dat in december weer begint te kriebelen bij iedereen. Dat de maand januari weer eraan komt. De maand van Gekke Maandag en andere fantastische activiteiten. We weten allemaal waarom dat niet doorgaat dit jaar. En ik wil het er nou ook graag niet over hebben. Ik wil het hier hebben over het afgelopen jaar, toen de corona nog niet in Nederland en in Velden was. Vanaf het moment dat ze gebeld werd door de vorst met de vraag of ze prins was huren van Velden. Natuurlijk zei ze ja en op dat moment staat die wereld op de kop. Eén ding voorhouden, samen met die adjudanten, verspreek dich niet en gedraag dich gewoon wie normaal. Dat is nog best lastig als genoeg mensen dich dat vragen en hopen dat ze dich verproot. Vooral de laatste weken voor het Prinsenbal. Maar dan, 11 januari 2020, de dag waar ze 3 maanden naartoe geleefd is. U is wakker en denkt, ja, vanavond gaat het gebeuren. In het ganse Prinsjaar is het mooiste moment van het jaar, vind ik zelf. Die uitkomen samen met die beste vrienden op het podium staan, voor een bomvolle zaal, een groot feest van maken, gek doen en natuurlijk niet vergeten, flink veel bier zoeken. Als ik er nou nog aan terug denk en de filmpjes terugkijk, krijg ik nog steeds kippenvel. Dat waren de eerste 10 vragen van de Wuilensquiz. Ook hier in de Wuilensquiz moet de kachel natuurlijk branden, dus we gaan even uit naar een reclameblokje. Dus we gaan nu door naar de reclame. Ik ben een echte Wuilens. Nee, niks ervan. Geen geel, rood of groen. Die is gewoon zwart. Dat zeg ik toch, geen andere kleuren, ook geen rood, ook geen blauw, zwart. Ja, hoe vaak moet ik dat nou nog zeggen? En ik hoef ook niet met Fries aan te komen, want dat geeft het niet. Geen discussie. Zwart is zwart en blijft zwart. Het wordt niet veranderd. Ik zeg het toch, het blijft gewoon zwart. En er is niet over te praten, geen discussie, het blijft gewoon zwart. Het is het zwarte water en het blijft het zwart water. Hey Teun, mijn pap. Teun, ik ben op het werk en ik ben een vuurlijk van man vergeten. Die moet sneller van de bos bij Kosmos houden. Door de mons alsjeblieft. Maak niet doen wat ik kost. Oké. Ja, papa, Mick. Ja, ik stond nu bij het plantencentrum. Ik kan hem niet vinden. Ik weet niet wat de mos kost. Wat zei ze? Oh, de kosmos. Oh. Hey joh, hey Thomas! Hey Klaas! Hey, chic! Hallo! Hey schat! De doek zit ik vergeten was hè? Oh.
Proficiat. Dankjewel. Hey Jordi! Ik ben Pascal. Ga maar naar schrijven. Hij is niks te willen. Ga maar naar schrijven. Kiepen wat willen. Ga maar naar schrijven. Hij is niks te willen. Zoek dan maar doen. Welkom terug. We zijn nu bij vraag 11 beland en we hebben weer een fotovraag. Beschrijf zo precies mogelijk waar deze plek is. We gaan verder met vraag nummer 12. Het is weer een Lieske en de vraag is: neem zoveel mogelijk Veldense buurtschappen op. 10 op 10, dus zoveel mogelijk Veldense buurtschappen. We zijn aangekomen bij vraag 13, dat is weer een open vraag. Hoeveel volgers heeft de Wuilens op Facebook? Verder met vraag nummer 14. Het is weer een meerkeuzevraag. Welke 3 grote namen stonden er als publiekstrekkers op de boetezitting van 2016? Is dat A. Big Benny, Fabrizio en Beppie Kraft? Is dat B. Beppie Kraft, de Toddezek en Big Benny? Of is dat antwoord C. W3, Big Benny en de Toddezek? Dan zien we bij vraag 15, dat is een meerkeuzevraag. Wie lang is Ger Heiligers vorst van de Wuilens geweest? Is dat A. 11 jaar, B. 9 jaar of is dat C. 13 jaar? Ja, dames en heren, dit jaar is er geen kienavond geweest, kienmiddag. Maar we doen dit jaar wel bij de quiz een kienronde. En dat kan natuurlijk niet anders dan met onze enige echte quiz kienmaster Herman in het Zand. Ja mensen, blij dat ik ook nog even aan de beurt kom, want ik dacht dat er helemaal niks meer gebeurde dit jaar. Zoals gezegd, we gaan dus eindelijk om de kinderen, maar omdat we van de verkiezing dat je geen kindkaart hebt, kunt je ook een autonummer gebruiken. Dat is werkelijk de eenvoudigste oplossing, want de meeste mensen kennen dat autonummer zelfs te koop. Ik ga dus nu starten voor de eerste nummers. En dat is 0, 6, streep hoef je niet te doen, de V van Victor, de R van Richard, de S van Simon, streep je door weer neer, en dan de 2, ja, de 2. Kien! Ja, dat is mijn nummerbord. Mijn nummerbord. Dat is een snelle. Officiaat. Dankjewel. Ik wil straks even komen. Ja, dat klopt, en dat doen we altijd. Dus even kijken, 0, 6, 4, nee, V, R, S, 2. Officiaat, kerel. Hij zit toch alweer door. Zet ze maar niks op, is het niet zo. Dat is een goede Kien. Dankjewel Herman voor deze bijdrage. Nu gaan we weer verder met de quiz en we zien ook bij vraag 17. Dit is weer een fotovraag. Wie heeft dit speeltuintje? A. Maasig, B. Het Maashukske of C. Het Maasveld?
verder met vraag 18 van de Wuilensquiz. Dus weer een meerkeuzevraag. Is wieveel vaten bier zien er de laatste zittingsavond vertapt? Dus je hebt 50 liter vaten. Is het A 21, B 29 of C 24? Dus 50 liter vaten, wieveel zien er vertapt op de zittingen? We zien aangekomen bij vraag 19 en dat is weer een fotovraag. Beschrijf zo precies mogelijk wat deze plek is. Met vraag nummer 20 is een meerkeuzevraag. Wie heeft de dansgade van Stralen? Is het A de Prinsengade, is het B de Knuppelgade of C de Dansgade? De dansgade uit Stralen. Nu zien we bij vraag 21, dat is weer een keuzevraag. En de vraag gaat als volgt. Wie duk is de koe uit Velde de nu bij de kerktijd verplaatst? Is dat A 2 keer, B 3 keer of C 1 keer? We zien weer bij de reclame, want wij moeten natuurlijk ook betaald worden. Dus tot zo, naar de reclame. Ik ben een echte wuilens. Brrr, dus ik ga me koud in. Ik ga eens even gaan kijken of het midden voor warm gaat. Ja, inderdaad. De ketel is weer naar de kloten. Ik zal eens even gaan bellen. Zo, dan zal ik eens even gaan bellen. Dus even kijken waar Velden is. Ah, hier is Velden. Kijken, ketels. Ah, ketels. Ja, ik heb hem gevonden. Dan zal ik eens even gaan bellen. Ja, goeie overtje met Jans uit Velden. Mijn ketel is kapot. Kun je dit misschien even komen maken? Ja, maar dan moet je ons niet bellen. Die komt nou weer ketels maken. Ja, er staat toch ketels? Er staat toch niet, weet ik wat anders, er staat alleen maar ketels. Ja, maar jij hebt geen ketels. Nee, voor de ketel moet je niet overbellen. Wie nou, wie is dat dan? Ja, hé Jason, hé met man. Ja, wat een rotzooi hé. Wat is kijken op die tafel? Dat is niet normaal. Ja, ik zal er eens op de draai helpen. Ik ruim me echt niks op. Dus ik een slijterie. Nou, Hey Dion! Dat is wat ik nou ook niet meer beter. Ga maar naar schrijven. Ik wil wel bellen. Ga naar schrijven. Hartstikke te bellen. Dan zeg maar wat doen. Wuilens, welkom terug. We gaan verder met de quiz. Dus met vraag nummer 22. Dat is een fotovraag. Beschrijf zo precies mogelijk waar deze foto gemaakt is. we zien aangekomen bij vraag 23 en dit is weer een Lieske. Neem 24 Veldense strooknamen, behalve de Alde Veldense weg en de Alde Hierweg. Verder met vraag 24. Dus weer een fotovraag. Dus op deze foto lopen de mooiste ponies van Limburg. Van welk rood van 11 lid zien deze ponies? We
zien bij Groep 24, dat is een filmpjesvraag, en als je even over na wilt denken, zet het weer even op pauze. Dat is, wat gaat je op dit filmpje eigenlijk fout? Dames en heren, weer maak me los. Mijn laatste groente en fruit, de rest ben ik allemaal kwijt. Weer maak me los. Hey, op de merk, dames en heren. Mijn laatste fruit, groente kom. Streekproduct uit velden, zelf gekocht. Bij Lummers, dames en heren. Maak me los, maak me los. Weer maak me los, weer maak me los. Ik zie het meneer, ik zie het even maken op mijn kijk. Hey, ik ken het aan het kwijt. Ik ken het aan het kwijt. Hey Marco, man. Goedemorgen. Wat een weer, hè? Ongelooflijk. Schrikkelijk. Maar van het weer is die gewoon zin in lekkere streekproducten. Wij willen wat vitamintjes. Wat vitamintjes nou? Ik heb fantastische appeltjes in de aanbied. Appels. Ja, doe erbij hè. Ja, lekker appels. Een beetje bananen denk ik. Als we niet de klomp zien. Ken er mij door, ken er mij door. Ja, lekker. Een bloemkool misschien. Wat van broccoli. Broccoli heb ik ook gevallen. Wat altijd wat kleur in het leven. Ja, nee, dat is lekker mix op. Leuk man. Ja. Heerlijk. Eitje misschien voor de eenzame nachten. Ei hoort erbij. Hij hoort erbij. Wist ik in de winterborrel van de boeren. Voor de boeren het ham. Ja, dat hakt er lekker in. Dat dacht ik, dat dacht ik. En ik heb misschien ook lekker. Eindelijk komt het erbij. Ja, zeker. Hey, ik heb ook nog misschien voor de... Die deur is hasvol. Wat roeven misschien, hè? Misschien even voor de brood hoesdieren, die lusten het ook wel. Ja, dat heb ik alleen in de jokkel, maar die ken ik nog wel sleten toch? Wat voor bedrag zetten we? 27,50 op dit moment en ik doe deze voor 50 cent erbij, dat is niks best. Kijk dan, dankjewel. Een jokketje erbij. Alsjeblieft, dankjewel. En weer, ik niet van het weer nog. Dat is 28 euro mee. 28 euro, wat de rest moet zetten. Ik moet stukken terugkomen. Dan gaat het weer te slechten. Ja. Nou, we zijn er zo meneer, dankjewel. Dus, Wuidensen en Wuidensinnen, wat ging je fout? We verder met vraag 26. Dat is weer een fotovraag. Beschrijf zo precies mogelijk waar deze plek is. Dus waar is deze foto gemaakt? Dan zien we bij vraag 27 al. Dat is weer een open vraag. Hoe heet de carnavalsvereniging Oudstralen? Met vraag 28. We zien bijna klaar met de quiz. Een meerkeuze vraag. Hoeveel prinsen zijn er geweest waarvan zijn vader ook prins is geweest? Is het A 3, B 2, is het C 1 of D geen? We zien bij vraag 29 aangekomen, de ene laatste vraag. Dat is een fotovraag en dat is, welke prinsen zien het eigenlijk? Oké, zien we aangekomen bij de laatste vraag, vraag 30 van de Wuilersquiz. Dat is een inschattingsvraag, want mochten er sommige personen hetzelfde aantal goede antwoorden hebben van de quiz, dan hebben we nog een inschattingsvraag en degene die er het dichtste bij in de buurt zit, die heeft natuurlijk gewonnen. De inschattingsvraag luidt als volgt: is hoeveel betalende bezoekers waren er op de laatste Prinsenbal van de Wuilers? Dus hoeveel betalende bezoekers waren er op het laatste Prinsenbal van de Wuilers? Dit was de laatste vraag van de Wuilersquiz. Vertel ook zo wat je met de antwoorden moet doen. Maar we gaan er nu voor de laatste keer nog één keer tussenuit voor de reclame. Ik ben een echte Wuilers. Kapot. Waarvan? Ja, van het werken. Ja, van het werken. En ik dan? Alle andere mensen die hebben iedere keer veel aan. Ik ben al, wie lang ben ik nou al niet op wachten tot ze me eens een keer de kamer en de keuken uitsterksten? Ja, als ik tijd heb. Ja, als ik tijd heb. Ik ben het onderhand zat. Alle andere mensen die gewoon iedere keer veel.
Ik wil volgende week is hier de keuken en de kamer getekst. Ja, nou, dan moet ik wat regelen. Ja. Hey, Piotr. Even een vreugdje. Yo. En die arbeid. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Ja, hoi. Hoi. Hey, schelen! Ga maar naar schrijven. Hij is niks te willen. Ga maar naar schrijven. Kiko wat willen. Ga maar naar schrijven. Hij is niks te willen. Zoek dan maar doen. Ga maar naar schrijven. Hij is niks te willen. Zoek dan maar doen. Welkom terug, dit was de Wijlensquiz. We hopen dat je het leuk vond. De antwoorden kunt je mailen naar online@dewuilens.nl. E-mailadres kan bij onder in beeld staan. Dat moet je doen voor 11 voor 12 op 28 december. Tot zo lang heb je de tijd om de antwoorden door te sturen. Ziet je later, dan heb je helaas pech, tellen de antwoorden niet mee. Dus stuur ook antwoorden in. Ik hoop dat ze goed zien, want dan dat geeft mij weer vrijkaarten voor de zittingen voor volgend jaar. Volg en like de social media van de Wuilens, want binnenkort komen er de antwoorden op te staan van de quiz en natuurlijk wie de winnaar is van de quiz. En volg natuurlijk ook de social media voor de aankomende evenementen die we hebben georganiseerd onder de vlag van de Wuilens. Voor de rest wensen we je ook nog een goed nieuwjaar en zien we ook weer het volgend jaar. Haaien! Wuilens en Wuilens. Dit was een goede quiz. Samen